De ijsbaan op het Schouwburgplein in Venray wordt vrijdagavond officieel geopend. Wim Peters vertelt namens Stichting Winterpret Venray over de vorderingen. Zoals je ziet, het is in volle gang. We hebben wel een beetje vertraging opgelopen met wat perikelen met bomen die ondanks het hele mooie zomerweer toch harder groeien. Waardoor we het allemaal iets op moesten schuiven. Maar zoals je ziet, we liggen nu een paar uur achter op schema, maar we gaan het helemaal redden. Vrijdag ligt er ijs en gaan we schaatsen. Vrijdag klaar voor een spetterende opening. Ja, we gaan spetterende openen. Dit jaar gaan we en goed openen en goed afsluiten. En vrijdag gaan er mensen rennen van Run for Health. Die gaan met fakkels door Venray rennen om aandacht te vragen voor ijsbaan en bewegen, want dat is heel belangrijk. Die komen dan bij de kerk bij elkaar. Daar komt de nieuwe pastoor, die gaat mee en die komt het inzegenen hier. Vervolgens komen natuurlijk de gebruikelijke hele korte toespraak, want het gaat om beleving, om sfeer en om schaatsen. En dan komt er een Holiday on Ice-achtige opening vrijdag. En daar verheugen we ons zeer op. Aan de meer sfeer hoor ik. Wat is er zoal veranderd dit jaar? Nou, de ijsbaan ligt meer in het midden zoals je kunt. Nou, dat kun je nu nog niet zien, maar dat weten wij al. Waardoor de verlichting ook veel beter is. Meer sfeer is, er is een aparte horecatent aan de ijsbaan vast. Meer sfeer is dat we speciaal peuterschaatsen op de zondagochtend hebben. Dat we moonlight skating hebben. We gaan natuurlijk weer curlen. En we gaan afsluiten met icebike kampioenschappen. De Venrayse icebike kampioenschappen. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Dat is eigenlijk fietsen op het ijs, maar in plaats van achterwielen zitten er 2 kleine skietjes in. En dat doen we samen met de jonge community van de Rabobank. Die gaan dat voor ons organiseren. En dan komen echt wedstrijden. Wie is de beste op het ijs, op de fiets? En dat is voor alle leeftijden? Dat is voor alle leeftijden. We verwachten heel veel jongeren erbij, omdat de jonge community daar enorm veel reclame voor aan het maken is. Maar in principe is het voor alle leeftijden. En we gaan gewoon kijken wat het wordt dit jaar. En dat is ook een nieuwe doorloop, begreep ik. Kun je daar iets over vertellen? Ja, om de schaatsers te scheiden van het gewone publiek, hebben we aan de kant van de schoolstraat hebben we een doorloop gemaakt. Dus als je in de schoolstraat aankomt lopen, kun je dwars door de tent heen lopen, kun je genieten van de schaatsen en dan eindig je in de horecatent. En de schaatsen zijn helemaal apart, zodat er meer veiligheid is voor hun spullen, voor de schaatsen, et cetera, et cetera. En het weer is nou, het begint een beetje kouder te worden. Is dat goed voor de schaatsbaan of juist slecht? Bij winterpret hoort natuurlijk een beetje kouder weer. Dit weer is ideaal voor de schaatsbaan. Een beetje vorst 's nachts, 2, 3, 4 graden overdag. Dat is het mooiste weer om in een overdekte tent te gaan schaatsen met alle zijkanten opengezet. En er komen ook veel schoolklassen weer dit jaar? Ja, er komen ruim 1700 schoolklassen. Dat is volgende week, de hele ochtend tot in de middag. En daardoor hebben we dit jaar een nieuwe sponsor gevonden, IJstijd van de KNSB. Die het bewegen van kinderen stimuleren. En daar zijn we heel blij mee. En 1700 kinderen, ja, dat is uniek om die allemaal te zien schaatsen. Zowel basisscholen als middelbare scholen. Alle ingrediënten voor een mooi jaar? Alles is bijna klaar en goede ingrediënten. En we gaan er een geweldig jaar van maken. En wat ik niet moet vergeten is natuurlijk, over 14 dagen is er ook kerstmarkt, 3 dagen erbij. En ook dat is om de sfeer te verhogen en om te laten zien hoe geweldig Centrum Venray heeft.